Ik ben Sarah Lembrechts. In de komende periode zal ik regelmatig aanwezig zijn op de Raad voor Vreemdelingenbetwistingen in het kader van mijn doctoraatsonderzoek. Dus waarover gaat jouw onderzoek precies? Mijn onderzoek gaat over kinderrechten in asielprocedures. Ik kijk eigenlijk specifiek naar de beroepsprocedures voor de Raad voor Vreemdelingenbetwistingen. Ik kijk daar in welke mate dat kinderrechten als referentiekader meespelen in de beslissingen. Ook in de manier waarop rechters, gezinnen, kinderen, alle soorten mensen eigenlijk die in die procedure betrokken zijn, hoe dat zij met elkaar in interactie gaan. En of dat kinderrechten daar ook weer als mensenrechtenkader een meerwaarde kunnen zijn. Het onderzoek omvat dus een analyse van relevante rechtspraak van de RVV over kinderen, jongeren en gezinnen, aangevuld met een etnografisch onderzoek op de Raad waar ik zaken die kinderen en jongeren aanbelangen zal observeren. En in een derde luik wil ik samen met kinderen en jongeren aan de slag gaan om een informatieproduct te ontwikkelen dat hen kan ondersteunen doorheen de procedure. In dat laatste stukje zou ik ook graag de rechters en medewerkers van de Raad betrekken. Voor de rechtspraakanalyse zal ik vanuit mijn bureau aan de UGent alle relevante zaken in volle rechtsmacht verzamelen. Het gaat om asielzaken waar kinderen en jongeren bij betrokken zijn, zowel niet begeleide minderjarigen als kinderen die samen met hun gezin naar België komen om bescherming te zoeken. Voor het etnografisch gedeelte verlaat ik dan mijn bureau en kom ik naar de Raad. Doel van dit luik in het onderzoek is om de realiteit van de procedure zo goed mogelijk te leren begrijpen, om er dan in een volgende stap door de bril van kinderen en jongeren naar te kunnen gaan kijken. Dat begrijpen dat zal ik enerzijds doen door te observeren, zowel tijdens de zittingen als in de dagdagelijkse werkzaamheden van de rechters en andere professionals op de RVV. En anderzijds door met jullie in gesprek te gaan over jullie ervaringen en ideeën in deze materie. Het veldwerk gaat in september van start en duurt enkele maanden. Ik zal 2 dagen per week aanwezig zijn op de Raad om zoveel mogelijk gegevens te verzamelen over mijn onderzoeksvraag. Ik spreek jullie graag aan om jullie perspectief mee te nemen. En uiteraard vraag ik steeds uitdrukkelijk toestemming om aanwezig te mogen zijn, respecteer ik ieders privacy en ga ik vertrouwelijk om met de informatie die ik ontvang. Als respondent zal je nooit geïdentificeerd kunnen worden. Ik geef graag ook mee dat alle interactie in overeenstemming is met de principes voor wetenschappelijk onderzoek en dat er ook een ethische commissie is aan onze faculteit die daar mee op toeziet, samen met mijn promotor, professor Ellen de Smet. En als u hier vragen over hebt, mag u mij natuurlijk ook altijd hierover aanspreken. Wat heb je eigenlijk gestudeerd? Ik heb een bachelor in Europese studies gedaan in Maastricht. En dan dus de master in internationaal recht en dan verder specialisatie in kinderrechten. Voor ik in september 2020 van start ging als voltijds onderzoeker, werkte ik eerst 8 jaar als beleidsadviseur bij het kenniscentrum Kinderrechten, of KEKI, waar ik mij toespitste op de vertaalslag van kennis over kinderrechten tussen onderzoekers, beleid en praktijk. En ik werkte ook mee aan verschillende onderzoeksprojecten over parentale kinderontvoering aan de Universiteit van Antwerpen. Ik analyseerde daar de rechtspraak van het Europees Hof voor de Rechten van de Mens en bracht aanbevelingen van kinderen en jongeren in kaart over hoe juridische procedures voor de familierechtbank meer afgestemd konden worden op hun noden en rechten. In die jaren leerde ik ook verschillende manieren kennen om met kinderen en jongeren zelf aan de slag te gaan tijdens onderzoek. In mijn projecten werkte ik zoveel mogelijk vanuit het idee van kennis-co-creatie, waar ook kinderen en jongeren een actieve rol in opnamen. Door te kiezen voor interactie met kinderen en jongeren kreeg ik inzicht in hun leefwereld en leerde ik hun verhalen en ervaringen om te zetten in wetenschappelijke informatie. Ik kan mijn doctoraatsproject over de asielprocedure ook zien als een verderzetting van die ambitie om het recht eigenlijk beter te leren begrijpen vanuit het perspectief van kinderen en jongeren die ermee in aanraking komen. Zo, hopelijk hebben jullie met deze korte introductie toch iets meer een idee van wie ik ben en waar mijn onderzoek over gaat, wat mijn plannen zijn op de Raad. Spreek mij gerust aan tijdens mijn veldwerk als we elkaar zien. Ik geef heel graag meer tekst en uitleg. Ook mijn promotor, professor Ellen de Smet, kunt u contacteren bij bijkomende vragen. En binnen de RVV is Marleen Maas mijn aanspreekpunt.
Ik kijk er naar uit om jullie te ontmoeten in september en alvast bedankt om mij te willen ontvangen.